ben geboren op Ruiver, midden Limburg, in de boomkwekerij waar ik mijn hele leven werkzaam ben geweest. Ik woon momenteel in Belveld, één dorpje verderop richting Venlo. Nou, ik ben als zoon geboren van een autoliefhebber. Ik heb zelf wel een paar oude auto's en daar geniet ik enorm van en dat vind ik ook leuk om te doen. Mijn portefeuille bestaat uit landelijk gebied, stikstof, fauna, natuur. Dat is natuurlijk een heel omvangrijke portefeuille waar veel over te doen is op dit moment. Limburg is een prachtige provincie waar alles mogelijk is. Ik woon er al mijn hele leven lang met heel veel plezier, wil dat ook blijven doen. En wat ik merk in de samenleving breed, of je nou boeren, tuinders, burgers of industrie hebt, dat er enorme onzekerheid is. We hopen als overheid om een stukje zekerheid te creëren. En ik denk dat het belangrijkste is dat we ons ook over 4 jaar trots voelen om Limburger te zijn. Ik denk dat is een streven dat we dat met z'n allen zo voelen. Dan hebben we een missie volbracht, zeg maar.